Waalwiller verschijnen. Met voordat ik over weer ga, wil ik het woord geven aan hun president, de Jos Kleekamp. Ja, lieve Garekiekeren. De banden tussen de Garekiekeren en Waalwiller die dateren al, ik vind het rustig zeggen, een grijs verleden. En al die jaren lang hebben we als carnavalsverenigingen in opperbeste stemming en op een hele gezellige manier samen carnaval gevierd. Ook deze avond zitten we met veel plezier naar Gulpen vertrokken, samen met u in Gulpen af te wachten. Wij zich de nieuwe heerser over het Garekiekerenriek 1990 mocht nemen. In afwachting daarvan willen we natuurlijk ook ons steentje bijdragen aan de zitting hier in Gulpen. Verzint erom niet met Leg Henk komen en vriend voor u metgebracht, de dansgroep van de Boemelair uit Waalwiller, die zo aanstonds met ver van de buren afzint, voor u het beste pintje zullen voorzitten om het optreden geslaagd te maken. Ik wil echter ook van de gelegenheid gebruik maken om u Garekiekeren te complimenteren en te feliciteren met het feit dat er u vanavond voor de eerste keer gans in het nieuw gestoken staat. Er staat erbij om door een ringetje te halen, echt hoor. Er zijn verenigingen die kunnen daar trots op zien. Daar mocht zeer zeker trots zien op het feit dat er u vanavond in nieuwe uniformen gestoken zit. Het is, vind ik, een bijzonder compliment waard dat u dat zelf bekostigd hebt. Dat de gemeenschap zelf niks kost. Daar zelf hebt bewezen dat er het richtige carnavalshout gesneden zit. Erop gezet, we hebben nu kostuums nodig. Die betalen we zelf. Ik vind dat moet er terecht trots op zien. Ik zou het niet lang willen maken. Ik wil besluiten met u allemaal in Gulpen een heel fantastisch carnavalseizoen toe te wensen. De Garekiekeren zullen de borg verstoeren. Ik wil besluiten met het uitroepen van een driemaal krachtige lach op de Garekiekeren. De gunst voor het eerste keer. Hallo, Garekiekeren. Hallo, Gulpen. Hallo. Ik dank u. En ik zou zeggen, tot de 12 februari in Waalwiller op het Prinsenbal. Dat is... Lieve Fred, dat is beloofd. Ver komen terug naar Waalwiller. Ver komen bij u op de Prinsenbal ons amuseren. Want dat is immer een zeer gewaardeerd punt in ons programma. Jarenlang komen we vooral naar Waalwiller. Maar ik heb eens een keer een belken opgebruikt van jongen, laten we dat maar afschaffen, maar dat heb ik moeten huren. Dat heb ik in Gulpen moeten huren, dat heb ik in Waalwiller moeten huren. En zolang we ver naar Goor kennen en zolang we die vriendschap van ons blijven bestaan, zal dat ook wel op ons beider programma blijven bestaan. Zolang zullen we tegen die moeten blijven kijken, maar dat wel met de carnavalsgezeg ook. En ik wil dan nog even besluiten met de prins naar voren te roepen. Kom bij onze prins. Lieve Fred, kom bij de prins Hans om de huishouden van de Garekiekeren in ontvangst te nemen. En ook voor ik, president Jos, ook voor dat werk wat toen is, willen we ik eren. Du bist president geworden van de Boemelaire en ik moet zeggen, toen hanteert de scepter met verven, ze kunnen stolz zien op dich, zo bist du de Boemelaire presenteert. Ook als dank en als waardering van de Garekiekeren de huishouden. En de Jos had het al gezegd, ze zijn niet met Legerheng hier naar Gulpen gekomen. Nee, ze hebben dus weg chics metgebracht, get voor het oog en get voor het hart. En de jongens die beuren, die zou ik zeggen, had ik wel vast, want er zit weg in de vuurlinie, het werd weer gedans op het podium. Maar de meisjes die kennen nog niet op het podium, voordat de jongens plaatsgemaakt hebben. Maar als gastgeschenk van de Boemelaire hebben ze meegebracht hun dansgroep, de Dance Revolution. En mag ik dan in één keer vragen voor de jongens een afmars en voor de meisjes een opmars. Voor de marscheren. Tot de Leef carnavalisten. Ja, wat kunnen de muziek.
Zo lief carnavalisten, dat was het cadeautje wat de boemeleren van Waalwiller ons had meegebracht. Jongens, ik weet niet of we nog met naar heen moeten hebben deze avond, maar ze mogen nog hier blijven. Op de eerste plaats, lief meisjes, heel hartelijk bedankt voor uw optreden hier. Maar ik weet wel aan het publiek in de zaal zeggen dat ze 2 handicaps houden deze avond. Op de eerste plaats Desiree Ormans, een vaste kracht uit de groep, wat gehandicapt wordt, een spierverrekking en dat kost dus al niet mee door. Maar ik geloof niet dat het opgevallen is, niet voor Desiree en Wegen, maar die wiefmeisjes hebben dat op een fantastische manier opgevangen. Maar we hoeven er nog meer bewondering voor hebben, dat is wie we contacten houden en wie we hoorden welke dansen die meisjes konden brengen. Toen kwam we tot de ontdekking dat gans toevallig ze in een dans hebben ingestudeerd, die verrekt veel geleerd, of verdomd veel geleerd, op een dans die al een keer hier geholpen gedanst is. Deze avond op deze bühne en ze waren bereid, de meisjes van Waalwiller die waren bereid voor een andere dans in te studeren, of beter gezegd, en een dans die al eens een keer gedanst wordt, nu gewoon in te studeren en te herhalen en dem had er hier gebracht. Ik kan niet zeggen, lief meisjes, en we waren nog zeker wie de vorige keer. Er heeft ons best gedaan, ook best gedaan. Ik ben aan de kleus geweest, we hebben nog allemaal tegelijk gekeken. Het gebeurt er niet gauw, maar deze keer is het toch gebeurd. Bedankt voor de schöne dans. Driedigen, ik hou gezegd, we hebben een cadeautje voor u, een duurste voor u allemaal. Met de jongens van de Rot van 11 kennende hebben ze me afgenomen. Gaat er hier nog, allemaal hebben ze hier. 2 zijn er aan deze kant. Ik heb weer prins, bij duurste dingen gehad, meld ik toch alsjeblieft voor een klein cadeautje van ons in ontvangst te nemen. De Joekalen, daar weet nog van wie prins wordt. Het ben ik, Britt Reis, het Bianca en Diana. En Gerrit Monique, oh, het Desiree Ormans, sorry. Ook het Desiree Ormans mogen hem heel even op de bühne. Haar in de korte buurtmars. Want dat kind had zich de meute meegedaan. Bruno. Bruno, oppassen, zie het wat ik langs geef, kerel. Waar heb je doos van de Desiree nog? De Roger had niet gevonden. Maar dat is nog een uur, dat is nog niet zo rap. Desiree, toch voor dich bedankt dat ze meegekomen is. Hopelijk weer een goed wetenschap met die verrekte spier, want dat zijn verrekte dingen, die spieren. Bruno, breng eens instrumenten. Oh, de meisjes kunnen op eigen muziek af, maar de Bruno gaat even goed met ze van de bühne af. Bruno, goed. Ik geloof vooral, wenn we naar Bruno zo bekeken, onze ceremoniemeester had hem gezien. Volgens mij, Bruno, die hoefde die kind zelf bestellen, joh. Die nu hoefde die ook gar niet. Doe gisteren het project. Ik heb toch, leef nu een paar jongens met een doosje. Ik dacht dat het een pitchmatch wordt. En nog een hulp die gaan nooit de stembriefjes ophalen. Dus we hebben er 2 jongens zitten komen met een leg doos. Bruto, die stembriefjes in. Zodat we kunnen weten gelijk welke slager of dat gewonnen had. En we willen gewoon ook bekendgeven dat het evenwet geopend is aan de andere kant in de foyer. Voor die jongen worden, alle Gerry worden een andere. Er wordt nog even ontvloekt tussen die dingen. Maar aan de andere kant, dus in de foyer is het evenwet geopend. En dan vang ik nu weer uw aandacht voor een paar carnavalisten in hart en heren. Er zit de micro's die zijn bij gereed gezet voor het kolder, voor het humor hier op het podium te brengen. Voor de schön twee rasartiesten die we gerne op het podium willen verzoeken. Ik mag vragen in de buurtmars en terug de aandacht voor het duo Uitgeslopen.
Zo, ik zeg goedenavond samen. Ik zeg goedenavond Gulpen. Oh, dat dunkt me ook. Hartstikke fijn dat we hier mogen optreden als twee jongens uit Gebroek, Hoensbroek. En ja, dit hebben we niet verwacht. Ik weet nog niet wat we hier moeten komen doen als ik dit zie. Het is een geweldige narrentempel en dan kom ik met Herma's even. Ik bedoel... We moeten hier optreden, jong, kom. Maar eens kijken wat die zoveel uur van nergens bij hier stom wordt als ze daar steeds. Hang die kloemel om. Allee, hang die kloemel om. Hier moet voor optreden, snap je? We zijn voor een Gulpen. Ja, ik moet het ermee even uitleggen, dames en heren, want als je even neer hebt, ik ga in de heen gefietst. Moet eerlijk zeggen. Voor de herendeling wordt dat het klophout van Gebroek. Na de herendeling is het wonder van Heerde. Ja. Kijk me zien wie Heerde erop voor roed is gegaan. Hè. Ja. Kom jong, hang dich dat pruil om, zeg ik tegen. Ja? Deunt ik. Mensen die jullie hebben hier, hè? Ja, godzijdank. Ik doe mee, zoiets zinvol. Nou, wat denkt u, hè? Schitterend, hè? In zo'n narrentempel. Dames en heren, het vreugde is geweldig. We hebben maanden geoefend, omdat we wisten dat we hier Gulpen in het gemeenschapshuis mochten optreden bij zo'n publiek. En dat zeker ook het enthousiasme straalt van ons af. Hè? Hè? Ik zeg, het enthousiasme straalt van ons af. Stom wordt als ze best, keer. Doen dan toch in godsnaam of ze leuk vindt. Het werd toch betaald, jong. Ja, in godsnaam, kom. Allee, nou, daar zijn we dan, dames en heren, ja. Heb ik beloofd, we zouden zich extra drinks meten hier, hè. Ja, we hebben niet voor niks geoefend, hè. Allee, ja. Nou. Daar zijn we dan, met een liedje en een pruitje over dit en dat. Kom op, daar zijn we dan. Dood geen meter uit de stad. Ja, ja, daar zijn we dan. Laat gaan, een pruitje over dit en dat. Kom op, daar zijn we dan. Maak je geen beuk, hè, jong, ja? Dood geen meter uit de stad. Dood geen meter. Kijk toch goed in doppen. Er staat er 2 keer, ja? 2 keer, daar. Valt met oren. Ja. Ja. In godsnaam, kijk, moet eens kijken bij zo'n publiek dat ik afkom tegen jou. Zweet, water en bloed, nu al. Ongelooflijk, keer. Hè? Wat is het? Of je 4 hebt hier. Ja, wat deugt ik daar? Dat is het toch, nu is het dood, man. Hoe beweeg je dich met? Is toch geweldig? Tuurlijk hebben we die 4, dat is het toch? Stom voort als er nog steeds. Hè? Of je dan ook koud buffet hebt. De kleine goed als ze dat verdoen, hè? Jongen, heerlijk, hè? Maar moet ik dan niet meer voor zoveel lui koud buffet, joh. We zouden weer eens aan de lui laten vullen. Wie 4 ons vullen om hier te mogen staan. Dames en heren, hebben we speciaal een liedje voor gemaakt. Kunnen we alleen vanavond hier zingen. We hopen dat je ons de kans te vergeeft om dat lied te zingen. Speciaal voor hier bij de Garenkijkeren. Ja, dat liedje, godzijdank, hè, snap het. Nou. Verspreekt zich niet, hè. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory. Yo, yo. Glory, glory, hallelujah. Hippie, de Garenkijkeren is het zo. Once more! Glory, glory, hallelujah. All together, come on! Glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hippie, de Garenkijkeren is het schitterend. De halve Garenkijker vind ik fijn.
Garenkieker, niet nog over garenkieker. Noem, wat wist hoe dat zo bij is, jong? Onvoorstelbaar, Kluurte Kloos. Die heet je de garenkieker, ik snap dat niet. Zo is die vastelovensclub, joh. In godsnaam, kerel. Dat ik smiet nog met tomaten hier, joh. Onvoorstelbaar. Dames en heren, we willen nog... Nu kijk ik godsnaam uit, joh. Dames en heren, we willen nog metnemen even naar 6 september. 6 september, wie ze van ons vroegde vanuit Den Haag. Kom en maak eens voor wat je allemaal denkt. Zo'n programma's en 4 mochten het volgende doen. Als je een herkansing wilt, dan kind dat nu. Wat wordt er ook weer 6 september? 4 moesten stemmen, stemmen, stemmen op die slummen. Op CDAP van de A of VVD. Maar nou dan stemmen, stemmen, stemmen op die slummen. Zitten 4 toch een mok nog in de puree. Dames en heren, nu pak ik de stemmen, die hebben er gewoon voor. 4 moesten stemmen. 4 moesten stemmen, stemmen, stemmen op die slum. Op CDA. Op CDA, P van de A of VVD. Maar nou dat stemmen. Maar nou dat stemmen, stemmen, stemmen op die slummen. Zitten 4 toch eenmaal nog in de puree. Eerste catastrofe. Verder weer met Lubbers, het woord de CDA. Kok kreeg het tweede nummer met DP van de A. Groen blieven 4 ons ergeren en ons betalen blauw. Den Haag blijft ons uitmergelen. Het roodstond bleef ik trouw. 4 moesten stemmen, stemmen, stemmen op die slummen. Op CDA, P van de A of VVD. Maar nou dan stemmen, stemmen, stemmen op die slummen. Zitten 4 toch eenmaal nog in de puree. Ja, leef vastelovensprung, 4 zitten in de puree, maar 1 helemaal. De man van de VVD, Voorhoeven, die nu achtertuin moet spelen in Den Haag. Hou in de gaten dat het met haar mis zou lopen. Het nog al die... Wat een pech, wat een pech. Nelly Smit, Kroesweg. Wat een pech, mis auto weg is weg. Zullen we dat eens met z'n allen doen? Laat maar eens voelen dat we hem missen, ja? Wat een pech, wat een pech. Nelly Smit, Kroesweg. Wat een pech, mis auto weg. Wat een pech, wat een pech. Nelly Smit, Kroesweg. Wat een pech, mis auto weg is weg. 120 kilometer, de maximumsnelheid ging omhoog. Autogebruik, dat moet wel minder. Autobezit, dat moet omhoog. Wat een pech, wat een pech. Nelly Smit, Kroesweg. Wat een pech, mis auto weg is weg. Is toch jammer? Maar van die nieuwe Maaiweggen wordt het mij slecht. Nee. Die vrouw heeft er nog niets gedaan, man, ja? Hoe stond er op een katten? Ongelooflijk, ja? Dat is 1 van de 4 die kokkels belooft voor Maaiweggen, hè? 1 van, hou beloof, 4 in het kabinet. Nu zijn er nu die beweren dat het er maar 3 zijn. Nee, het zijn er 4. We hebben gewoon op de foto gekeken. En ja, werkelijk waar, Maaiweggen is dat. Oh, alles in. Oogappel in ieders ogen. Oh, daar is. Omdat die verdwijnt, dan kunnen we dat nog eens zingen met z'n allen. Ja? Ja. Oh, daar is in. Ga zien ze te kinderen. Oh, daar
alles in. Oogappel in ieders ogen. Oogappel in ieders ogen. Alles in. Eén die telt voor 2 huis. Dus 4 vrouwen doen mee. Wangen die van forsheid blozen. Ieder heeft er 2 keer 2. Alles in. Alles in. Appel in ieders ogen. Alles in. Appel in ieders ogen, de dikke van alles in. Goed, heel goed te werken dat je weet wat voor een woordenboek dat er is, ja? Moest je niet extra nog te accentueren, jong, ja? Hè? Maar het is inderdaad, wat we missen nog één. Een Christo-hoedje van Mona. Heidi, Heidi, pittig als saté. Met z'n allen! Heidi, Heidi, altijd recht door zee. Heidi, Heidi, jij bent voor de nacht de keizersnee. Laudi, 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 laudi. Olai, oli, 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 Heidi, Heidi, Den Haag krijgt van jou, Den Haag krijgt van jou, Den Haag krijgt van jou nog diarree. Mijn god, nee, keer. Weet je, dat diarree, dat kreeg ik van dit, jong, weet je dat? Ongelooflijk, keer. Zo'n publiek en een klein stoel met de ganse dikke hoek. Vot mijn oren, keer. Onvoorstelbaar. Een schenkgeit. Mannen kennen die even, joh. Want dit is een zeer gevoelig nummer. Hopen voor tenminste. Schenk ik nog op biefkool, nog het grote geld. Omdat me hier in Limburg zien bieverdiensten telt. Dat no veel schenk voor veel en gezeur. Hij had niet genoeg aan een salaris als gouverneur. Dus schenk ik vertrek, dat Limburg maar verrek. Dus schenk ik vertrek, en hoe met z'n allen, dat Limburg maar verrek. Ja, ja, ja. Ja, ja, en 4 zitten met de brokken. Maar 4 hebben met de schenk nog niet afgerekend. En daarom zeggen we tegen hem. Leven Schenk, leven Schenk. Limburg stijgt weer met de moel vol teng. Je daden waren groot, maar nu heb je ons gekloot. Schenk gaat op zoek naar de zilvervloot. Schenk gaat op zoek, gaat op zoek naar de zilvervloot. Schenk gaat op zoek naar de zilvervloot. Is het waar of niet? Hij gaat op zoek naar de Het is goed. Het is goed. Ik hoop dat er niks vindt. Ja. Ja. Het eerst dat zo'n prachtig hoes nog in mijn streek neergelakt heeft voor ook voor moeten dokken. Hè? En hoe tijd af. Onvoorstelbaar. Trouwens, doe ook, joh. Doe ook, ja. Tijd is toe maar af, weet je dat? Met zo'n publiek hier optreden, dat is toch geweldig. Dat is ongelooflijk, weet je dat? Maar die politicussen, dames en heren, die politici, die regelen het zich wel ongeveer. Vorig jaar hebben we daar nog een voorbeeld van gehad.
Weet je nog? Niet de hoogste van de provincie, maar die twee van het noorden des lands die op zoek gingen naar die gelegenheden, weet je wel. Ja, wie zegt ze dat nou netjes wordt? Naar die zaken hoe het nog duister is met het leger, ja? Ja, die twee. Nee, dat is geen bioscoop. Oh. Nee, dat... Leven, jong, dat zijn ganse andere zaken. Dat zijn zaken waar van die dames zijn en... ja, wie... En hoe die kerels moesten naar binnen gaan, dat scherpe haan en naar buiten komen als geplukte kip. Zo'n zaken zijn dat, ja. Zo'n zaken zijn dat, snap je? Nee, toch, gelukkig toen niet, dat hoop ik niet. Maar met dat blik wel dat die burgemeesters ook maar gewoon lui zijn. En daar worden we door een lans verbreken, dames en heren, want die zoten zelfs in hoge nood. Ja. Die twee zoten ook germen. Ene zoot in zo'n hoge nood, hou zelfs een te smalle broek aan. Ja. Nou. Zeker dat burgemeesters ook gewoon mensen zijn, toch? Twee burgemeesters die hadden zo'n behoefte. Burgemeester smalle broek en Faber dus op zoek naar een seksclub, op zoek naar een bordeel. En heel Nederland voelde met hun mee. Ja, maar het zal niet maar gebeuren. En ik voel ook zelf heel erg veel. Wat heeft er nog mee te maken? Moet je niet eens dat biechten, jong, ja? Ongelooflijk, hè? En men misschien dat hij door burgemeester kunt werden, hoe ze dit... Uw burgemeester wel wat verbeeld voel ik wel, joh. Misschien dat ik een van de dames hier vanaf een burgemeester kunt maken, maar... burgemeester weer was een leven dag. Nee. Oh, dames trouwens begint om een als onbegonnen werk. Eén dat ik dat lukt is het weer allerheilige, weet je dat? Maar, wat is het? Hij zegt, maar dat doet het wel, lekker lam. Oh, wie waar is dat vandaan, joh? Dames en heren, we zijn wel door geweest. Vier zijn dus gaan kijken naar zo'n zaak en wat verdachten, de lui willen het natuurlijk weten. Die burgemeesters zouden het niet kunnen vingen, maar vier zijn gaan kijken en vier hebben het wel gevonden. En dat zijn... Wat, jong? Dat zijn zaken, zeg ik, ongelooflijk. Als je door binnenkomt en je zus die dames, nou dan kon ik vanzelf te zwergen in de tasje aan. Weet je dat hier? Ja. Vier hebben het gevonden en wat? Ja, vier hebben het gevonden. Meisjes met grote longen. Lekker engeltjes zo ganse zachte. Toppie kreeg het weer ganz fijn gedachten. Vier hebben toegezongen. Jong, wat een grote longen. Ja, dan waren het een circus of een oliebolletaan. Een rondje, vier golven nog een rondje. En een dik tegen het kuntje, amore piccolo. Ja, rondje, een bunker op het muntje. En een dik tegen het kuntje, amore piccolo. Ja, rondje, vier golven nog een rondje. En een dik tegen het kuntje, amore piccolo. Ja, rondje, een bunker op het muntje. En een dik tegen het kuntje, amore piccolo. En ik word door Torero, olé! Oh, hier, blus en schouw, ja? Blus en schouw. Blus. Verschrikkelijk, dus tijdens een brandje, we zijn niet meer door, we zijn hier gulpen, ja? Chef gezondheid, hè?
Ja, hier is toen dat glas leeg heb, joh. Hè? Hebben ze hier de ganse zitsing achter de rug. Dat is niet te geloven. En wat moet ik toch met dich, joh? Jong, dat wordt zo'n publiek, dat hebben we nog nergens getroffen. Geweldig, wie die meedoen. Die loesteren, die zingen met, die doen met. En doe maar door, kleine, stomfok. Verder nog een video opgenomen ook nog. Nou. Helemaal erg. Als er het maar schrap allemaal, ja? Het gezever. Is dat? Gewoon vraag in de gitter hier, jongen. Bist u zo? Bak. Wat is? Huh? Kom mensen, mensen leuk. Nou schrijft God dat u voldoet. Dames en heren, hij wil het goed maken wat hij heeft fout gedaan. En hoe zit het dat hij zelf een liedje heeft gemaakt? En dat wil de gans alleen dan vurig zingen om het goed te maken. Maar dat hoeft gar niet van de lied. Dat hoeft niet hoor. Meen je dat werkelijk? Nou, ik hou die van Gulp ook verstandige gedachten, echt hoor. Maar goed, het mag, dan gangt in de gang maar joh. Ja? Heb je het fatsoenlijks? Hé? Nou. Wat dan? Ik moet het aankondigen zetten. Nou goed, ik zal het dan aankondigen. Dames en heren, ik heb het zelf gewild. Het risico is verrug. Kijk mij niet scheef op aan, ja, als ik het mis zou gaan. Want ik vertrouw voor de duivel niet, dat mag je best weten, ja. Nou, het zelf een liedje gemaakt. Hij zingt het ook gans alleen. En door een wrokkige aandacht, ja, voor de solo van het klophout, hè. Is het zo goed, hoor? Hier sta ik dan alleen. Ik met mijn slanke lijn. Ik houd niet van azijn, maar wel van vrouwen. Ja, joh. Oei, wat een been. Ik ben ook niet van steen. Ja, joh. Oei, wat een been. Ik ben ook niet van steen. Ik voel me joepie van je hartstikke ding. Ik voel me joepie wie met je zo. Ja, joh. Oei,
van steen. Allemaal. Ah ja, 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 ja. Ah ja, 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 jo. Oei, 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 wat een pijn. Ik ben ook niet van steen. Rommelebom. Wat klap je dan nog voor zo'n onzin? Ongelooflijk. Foei, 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 wat een zeeverkeer. Bah, bah, bah. Ik houd niet van azijn. Nee, het wel gezicht er nog staan, jongen, weet je dat? Seksmaniak. Met die vrouwen ben ik hier ook nog. Zit gewoon nog met te bleren, de jongen ook nog. Oh, ja, ja, niet te geloven, eerlijk. Nee, wat? Ja, onder duiven niet nog eens. Nee, moet ik nog eens zetten. Nee, dames en heren. We gaan afschiednummer, ja? Van dit geweldige publiek. Als Frank zijn voor heel keer gekomen. We moeten nog weer, dames en heren. Hier amuseer ik weer. En wir zeggen uit de grond van ons hart tegen u. Gute Nacht, Freunde. Es ist Zeit für uns zu gehen. Was wir noch zu sagen hätten, leser wallen de Gesetze. Wir bleiben hier nicht länger stehen. So wir ganz mit z'n allen, da kommen wir, ja? Gute Nacht, Freunde. Es ist Zeit für uns zu gehen. Was wir noch zu sagen hätten, leser wallen de Gesetze. Wir bleiben hier nicht länger stehen. Wir bleiben hier nicht länger stehen. Hier viel Spaß noch. Nur mit der Wasserabend. Hat ich gut. Tot ziens. Adieu. Dames en heren, dat was het duo uitgeslapen. Bij het begin is daar Piet Boonstra met zijn knoophoed. Jongens, heel hartelijk bedankt voor die geweldige carnavalstemming die daar hier deze avond gebracht heeft. Dankjewel en veel succes in die carrière. Maar ik denk wel, met de Piet en schoolmeester, misschien lukt hem nog een beetje. Ja, dank je, dank je, dank je, dank je. Dat weet ze niet hebben, wat mijn broer dat even vast houden. Mannen, daar zit de richtige carnavalisten hoe het richtige carnaval gesneden. En ik hoor er ook niet langer op, want ik weet er zit op heen te kolen. Dan wordt nog meer. Veel succes, bezorg heel veel u dit jaar nog heel veel carnavalspaas. Dankjewel, Pietermars en Amars. Duo gesloten. Feestelijke avond, deze avond, de nieuwe uniformen, de nieuwe muitsen en een nieuwe kerel in het midden. En dit is Klingen jubilaris, zullen we toch maar zeggen. We hebben dich leren waarderen de laatste paar jaar. Hij is een hele leuke kameraad en een lustige carnavalist. En dat willen we verder ook honoreren met de bijzondere huisorde die stoel bij deze verdiend is. Allewies aan dit jong. Allewies gefeliciteerd en we hopen dat we dit nog lang in ons midden mogen hebben. Vanaf nu huis ze eigenlijk richtig erbij. Gang naar uw plaats. Op de korte buitenmars. En dan gaan we wel weer. En dan moet ik even naar de deur kijken. Ik neem aan dat alles in gereedheid is. Oh, ik dacht dat was een dansmarietje. Dat was dat de Emmy.
Ja, leefcarnavalisten worden dansgroep de Starlights. Ondergroep die al jarenlang hier successen viert in Gulpen en Gulpen en Leef, jongens, moet ik nu zeggen, en meisjes, heel hartelijk bedankt voor uw fantastische optreden in de mixdans, gevormd op muziek van Zorba de Griek en de Kan-Kan. Dat hebben we natuurlijk allemaal begrepen. We hebben de Kan-Kan al een keer gezien, deze avond hier voorgebracht. Maar dit wordt ook, zonder de jongens van de carnavalsvereniging te korte door, dit wordt ook grote klasse, prachtig, zo wie de heer Oosie geamuseerd heeft. Ja, ik hoor het daaronder, ze werden rumoerig, maar veel laten nog niet gewoon hier voor de verre bedankt hebben. Driedegum, want ook voor deze jongens hier, die aan deze kant van de tafel staan, hand voor u en klink verrassing in petto. De jongeman door, Gerrie, want voor de jongens geen keusjes, voorop hier zit nog een cadeautje. Jongeman op de hoek, jij bent even door hier. Jongens en meisjes, veel succes! Allemaal plezier! Aha! Ja, met Piet anders is het nog nooit zo langzaam, jong. Wenn je het een beetje wil. Ja, dan Piet is nog in de indruk dat de papen is geworden. Jongens en meisjes, heel hartelijk bedankt voor dit optreden. Veel succes voor de toekomst. Ook daar werk mee aan het welslagen van de schöne Gulpen Wasseland. En nu voor deze fantastische groep, de Pietermars en de Aapmars. Dankjewel. Dan kunnen we dan de rugjes ophalen. Het is vanwege de gemeente dat ik hier ben. En het werd schitterend. Goodbye Willy. Hallo Truus. Ik verkoop ik vanavond het zaakje hier wel. Het is hier schitterend. Onze Willy met zijn Truus zitten nu op een filosofa in New York en volgen deze zitting rechtstreeks dankzij Jacco's Television. Onze plaatselijke Joop van Ellende. De Willy is naar New York met een koffer vol stickers. En succes zal er komen, juist weer Spanje. Vertrouw er maar op, de Willy mag het in New York. Dit werk stond al in de New York Times. Willy Vossen ontvangt George Bush. Ideeën had er ook al opgedaan, waar nauwelijks stond, had hem al opgetelefoneerd. Het vrijheidsbeeld in de haven, dat zoog geen Gulpen ook. Midden in het Maria-monument, bovenin een restaurant. En een vinger die naar de ambtswoning wees, met 's avonds laserstraal. Had er hard maar vast als zij drukken. Maar één ding is zeker, het werd schitterende Gulpen. We hadden een andere nog in New York te gaan. Hij is onderdelen halen voor zijn nieuwe auto. Heb je hem al gezien? Glimmend, bordeaux rood, met sterkes en een spoiler. En van kunststof, schitterend, zegt ze Willy. En het Trabant, model reperbaan. En voor vrouwen, de schöne Willy. Het Truus had me al gezegd in de auto, dat zoot ze lastig met een kort rugske. En dat was zijn bedoeling, zonder rugske. De Willy is ook in Amerika voor de kunst. Ideeën geven zich op door. Voor de waterpartie
wie het elke zomer voor. Is ze naar de Niagara-watervallen gegaan. Die hadden zich bekeken. En toen gingen ze zoeken naar een model. Er is één probleem bij. We hebben nog na de nieuwjaarsontvangst weer kunnen lezen. Onze burgemeester wil van alle beelden die in Gulpen staan, het origineel in zijn werkkamer. En bij het beeld voor het Elske had hij nu problemen. Ik zal u het ontwerp laten zien. Het model wil niet. Nu begrijp ik ook wat we eronder moeten verstaan als hij zegt dat hij met plezier het kunstbeleid gaat afronden. Overigens werd het geen duurreis. Er werd door burgemeester Lidder de Kleintjes gratis met de bus naar Spanje om het gevoel voor openbaar vervoer niet kwijt te werden. En in New York had hij mij toevertrouwd. Geet de immer eten binnen multimiljonair. McDonald's. De auto die geutertjes past trouwens bij de snelheid, waarmee de Gulpen alles geeft. Van snelheid trouwens gesproken. De KPJ, die kent er ook het van. Heb ik dit jaar opnieuw, voor het zoveelste jaar, heibel gehad met mijn 3 koningen. Juist komen die aan onder mijn kerstboom, moest de KPJ hem hebben om hem te verbrennen. Heb ik de koningen van best wel maar weggeschikt. Maar nog 1 keer en de Gulpen komen nooit meer 3 koningen. En het kenneke loopt door met Leijheng. Van Leijheng gesproken, dat treft ook op Wilder. Wat een lood. Laat het maar eens bekijken. De brand. Dat die het niet zelf kost te rooien, wist voor de Gulpen al langer. Per slot van rekening hebben we ook, werd er uit naaste liefde in 82 de zorg over Wilder overgenomen. Met de aftakeling, daar is niks aan te doen. Hotel Hillig is weg. De Frans Kremers uit de Raad en de Huub Piet is nooit daar. Geen riolering in elke wal. En dan nu een laatste poging van de Rabobank in Wilder, om weer op tijd te blijven. Een klok moest dat gevoel brengen. Met een temperatuurmeter, die stond op laatst weer op 0. Nee, voor verhuizen onze gemeentesecretaris van Wilder naar Gulpen en een plek voor op de landkaart over Wilder gewoon een groene sticker. Dat kennen de shop ter weer eten. En voor de secretaris had dat nog het voordeel dat ze nu met het nieuwe belastingstelsel geen reiskostenaftrek meer had. En toen moeten van de vrouw met de fiets komen. Om het wonen in Wilder niet onnodig duur te maken. Zoals ik zag, het truus is met de Willy met naar New York. Juist wie de Gorbachev zijn reizen metneemt. Het truus bewondert de wil ongelooflijk. Ieder jaar met de nieuwjaarsreceptie, en dat is nu al 8 jaar lang, hoor ik haar immer zeggen, en ze is van Heerlen, lieve Wil, je wordt met het jaar mooier. Wat moet hij in Schinveld toch schrozen geweest? En de nieuwjaarsreceptie, dit jaar was het trouwens erg druk. Dat zal er te maken hebben met de komende verkiezingen. De Lu komt al afscheid nemen van de wethouders en de raadsleden. Ja nu, nog even. En het werd schitterend in Gulpen. Het is warm buiten geweest. En we hebben dit jaar geen witte kerstmis gehad. Op Ingeno. Dat wordt al Jan Heidendaal. Die oude zonnebank kapot. Toch, in het afgelopen jaar is Gulpen goed bestuurd. Alle stomvereenheid
over niks te drinken en we over stom gebleven. Het mag en het moet. En hoe herhalig wat onze burgemeester had gezegd, het moet ons heel hel opgezegd worden, als ambtenaren werken keihard. Hel op moet we het zeggen, want anders goed is het niet. Ik moet beginnen. Als gesproken werd over het infovrije tijdscentrum, dan denk ik meteen aan het gemeentehuis. Ter weet wel, dat gebouw, hoe er sinds 1 januari, en zo staat het ook op de deur, de sigaar zit. Maar wat houdt er eigenlijk tegen ambtenaren? Die doen toch niks? Laat ze ook weg. Kom een vrouw wil Jan vliegen. Zou nog niks gezegd, zei ze tegen hem. Marlies, zoek ze een sloopzak? Nee, zei het, daar ben ik met getrouwd. En nu ben ik weliswaar ambtenaar. Maar dat betekent nog niet dat ik immer stevig liep te slopen. Bij de geringste sturing op de televisie ben ik wakker. Als ambtenaar kan ik u verzekeren. Het enige probleem van het niks doen is dat ze niet weet wanneer ze verdig is. Als vertegenwoordigers in de gemeenteraad hebben we er natuurlijk ook recht op om vanavond hier openlijk geprezen te worden. En ze hebben heel voor ons gewerkt. En het werd schitterend. Terwijl de Jees, die had de afgelopen jaren weinig gezegd. En volgens mij had hij dat opgespaard voor de komende 2 maanden. Zijn fractiegenoot, Huub Broers, die had traditiegetrouw en een glanzende staat van dienst. Huub past trouwens bij de auto van de Vossen. Zegt zijn vrouw mij nog, hoe het glinstert is met een Huub. De arme man, met de ziekte van een rupke. Meer haren op dan op het kupje. De Fun Simon kreeg het afgelopen jaar een onderscheiding. 40 jaar lozo. 40 jaar lekker al horen zonder ophouden. De Ruud Verhoeven is een beetje omstreden in onze gemeenteraad. Laatst was een keer krank tijdens de raadsvergadering. En toen kwam het groot hart van onze raad ook wel boven. Want ze stuurde hem een telegram. Wij wensen je met 7 tegen 5 stemmen beterschap. De Piet Fransen, die is nu al zeker van 5 zetels. 5 zetels en gingen minder. In de Kamer, wie zijn man. Binnen de VVD-fractie kwam er een wijziging. De Huub Narings kreeg een nieuwe collega, Lilian van der Weijden. En sterk, de Huub en het Lilian verschillen precies op de dag af 5 jaar. Dan had de Huub zich toch nog redelijk gehouden. Binnenkort zijn verkiezingen. En dan is het toch moedig dat het Lilian, pas getrouwd en chef Jette, aan zijn kortstondig avontuurtje begoos. Met de redelijke kans dat hij aan het eind ervan, dat zij aan het eind ervan gewipt gaat worden. Het Anke Overdijk zal straks wel terugkomen. Die kent hoe een goede bieteken gewipt werden als wethouder. Toch, en het Anke is een bezorgd type. Bij de begroting had ze zich grote zorgen gemaakt over een sterk toenemende vergrijzing. De Fun Simon, vakbekwame zomer, hou meteen de oplossing. L'Oréal, kleurspoeling. Wie er zit en wie er ook te zien wie er binnenkomt, maar hiervoor worden allemaal gereserveerde plaatsen. Dat past ook in deze tijd. Schadelijke stoffen houden ze apart. Die lui wat hier zitten, kunt straks ook wonen in het nieuwe bestemmingsplan. Gulpen Goudkust. Een schitterend plan, zegt de burgemeester. Dat goed was voor Gulpen.
Ja, misschien wel Joep Herp, want ik kan fietsen leveren, want de kabels zijn zo groot dat ze van de strookjes aan de voordeur per fiets moet gaan. Kunst is belangrijk in Gulpen. Deze zomer hebben we kunnen zien dat de prijs van het oud ijzer sterk zijn gedaald. Als er Joep Mager nu nog in de gracht zat, houden we daar een kunstmuseum van wereldallure. En nu willen ze tussen Gulpen en Wilder een groot aantal beelden gaan plaatsen. Zie dat allemaal vorig van die Romeinse figuren. Enge zoeën. En na het weekend, ermgedraaf, uitgedroogd, cupgedraaf van de sokkel af. Maar wel met verlichting. Iedereen in Gulpen is intussen bezeten van de kunst. Ook ons hun. Die maken hun eigen kunstroute, zonder dat de gemeente zich daarmee bemoeit. Die bouwen overal van die kunstwerkjes in de hoogte. Allemaal kunst die vertrapt werd. Het college had dan ook besloten op alle trottoirs bordjes te plaatsen. Internationaal, want Gulpen is schitterend. Voor de Hollanderen in de Grootgetverdij. Voor de Engelanderen Pupping in de gut. Voor de Fransen Faire Poupou de la Route. En vanaf 1 februari ook voor de Duitsers. Hun scheiß weg. En daarmee ben ik aan het einde van een kunstroute. Leef nu. Het is de kunst van te leven. Die is belangrijker dan ieder beeld. En kunst hebben we hier. Van de bovenste plank. Kijk ze maar eens zitten. Die 11 kunstwerkjes achter mij. En even naar ons toe kijkers. Willy, Truus, see you later. Gulpen, Allah. Dat carnavalisten is onze welbekende buurtleger Harry Gielen. En Harry, du hast hier van die taak gekregen voor ons hier een paar leuke minuten te verzorgen. De huis en er ook een beetje rumoerig achter in de zaal, maar dat had zeker niet aan tegen liggen. Maar het is ook zo een beetje dat we dit eruit hebben met een groep verder. Maar ik denk ganz zeker dat de lui en volgende keer hebben we een beetje meer aandacht zullen hebben. En ik weet ganz zeker dat Dingbuurt zeer goed is aangekomen. En we bedanken dich dat je hier hast op het podium willen staan op ons grote zitting. Mag ik dich dan ook bedanken namens de carnavalsverein en dich. Wouwelwaterhubs eigenlijk niet minuurdig met is toch Wouwelwater, geeft het de Wouwelen metgeven en dank voor die optreden hier deze avond. Harry, bedankt en auf Wiedersehen. Bitte maar scheren voor onze Harry hier. Zo dames en heren, lieve carnavalisten, we gaan langzaam naar het einde toe van de zitting. Nog 1 optreden hebben we bewaard. 1 onderdeel moet uiteraard het laatste zien, voordat onze Hans geliefd afscheid nemen en dan